kijken of we dat trucje nog een keer kunnen herhalen. Daar zijn de finalisten. Ja, verdomd, het werkt. Verdorie, het werkt. Jongens, ik moet op mijn woorden passen. Kunnen jullie mij horen? Zwaai eventjes. Yes. Dankjewel. So far, so good. Veel geluk allemaal. Ik ga nu contact zoeken met de juryvoorzitter Naïm de Vries van NN. Welkom, goedenavond. Aan jou de eer om de 8e, laatste Blue Tulip Award uit te reiken, die van Security. Maar eerst even een vraagje aan jou. We zitten vanavond op Zoom. Waarom is Zoom zo slecht als het gaat om security? Ja, Zoom is slecht beveiligd voor meerdere redenen. Daar hebben ze wel wat aan gedaan. Voornamelijk, als je naar de achterkant gaat kijken, is het best wel makkelijk om erbij te komen qua infrastructuur. Ze hebben bepaalde dingen niet afgeschermd. Dus als je de toegangscode van deze omgeving hebt, dan kan je ook gewoon zomaar inloggen. En dat is niet de bedoeling uiteraard. Mm-hmm. En zo zijn er nog een heleboel dingen waar ze niet over na hadden gedacht op het moment dat ze uitkwamen. Niemand had verwacht dat je dit soort scalability issues zou tegenkomen op zo'n korte termijn. Ja, maar om die reden gebruik je nu geen professionele computer, heb ik begrepen. Klopt. En ik ben ook geen voorstander van Zoom te gebruiken. Dus na deze uitzending gaat hij ook van mijn laptop af. Oké, meteen eraf gooien. Oké, maar zolang het duurt en zolang het erop staat, hebben we verbinding met je. Goed, vertel het maar. In 1 minuut, wie of wat is de winnaar geworden en waarom? Ja, dus onze winnaar is Pandora Intelligence. En die hebben we gekozen vanwege hun unieke aanpak van het probleem wat zij benaderen. En we zien gewoon dat er een grote maatschappelijke belang is van wat ze doen. En dat het verder gaat dan alleen maar de industrieën waarin ze werken. Dankjewel. Ik kom zo even bij je terug, Naïm. Ik wil even naar Peter de Kok. Winnaar, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dankjewel. Had je dit verwacht? Bekende vraag. Nou, ik heb met veel interesse naar de concurrentie gekeken. En ik was toch op zijn minst door 2 andere bedrijven zeer geïntimideerd. Waaruit bestaat jullie innovatie? Ja, wat wij proberen te doen is wij proberen de veiligheid in Nederland te verhogen. En we doen dat door alles te vertalen naar verhalen. Dus je kunt je voorstellen dat bijvoorbeeld politierapporten bepaalde verhaalstukken. Wacht even, Peter. Het lijkt erop dat we een data-hiccupje hebben. Dus ik wil je vragen om je verhaal even opnieuw te beginnen. Want je bleef even hangen. Ja, wat wij doen, wij proberen de wereld veiliger te maken door alles te vertalen naar verhalen. En elk verhaal in de hele wereld bestaat uit hetzelfde structuur. Dus wij vertalen we politierapporten naar die verhaalstructuur. Wij vertalen automatisch Wikipedia-artikelen naar die verhaalstructuur. En omdat die structuur identiek is, maar uiteindelijk natuurlijk elk verhaal een andere vorm heeft, kunnen wij wiskundig die verhalen met elkaar vergelijken. Dus wij kunnen een terroristische incident wat plaats heeft gevonden in, laten we zeggen, 1903, kunnen we vergelijken met een incident wat zich vandaag voordoet, omdat we dat allebei vertalen naar die verhalen en die structuren wiskundig met elkaar kunnen gaan vergelijken. En met welk doel is dat dan? Uiteindelijk is het doel om beter te leren van ons verleden op het gebied van criminaliteit. Om beter te reageren als er iets gebeurt. Dus in crisissituaties of in terroristische incidenten. Maar niet in de laatste plaats om te anticiperen op wat er mogelijkerwijs in de toekomst zou kunnen gebeuren als er een groot evenement in Nederland is bijvoorbeeld. Oké. Blijf even hangen, want wij gaan hier... ik wil eerst even kijken naar een korte video van jullie innovatie. En daarna wil ik hier graag nog even over doorpraten. It's a very disturbing situation. Van de firma Pandora. Peter, ik wil even met jou beginnen. Ik wil dadelijk naar de juryvoorzitter. Ken je de film Minority Report?
Zeker. Ja, waarin misdaad voorspeld wordt. Dat gebeurt dan door een paar half helderziende mensen. Maar in dit geval hebben jullie... want mag ik het zo vertalen? Dat jullie kunstmatige intelligentie gebruiken om structuren te creëren op basis waarvan je dus bepaalde misdrijven of bepaalde terroristische aanslagen zou kunnen voorspellen? Ja, dat zeg je heel goed. En de grap is, Minority Report bestaat al heel lang. Ja. En vanaf het moment dat wij begonnen, kwam Minority Report op ons pad. Zei iedereen, nee, wat zijn jullie Minority Report aan het maken? En de grap is dat wij eigenlijk steeds meer naar die situatie toekomen. Het is natuurlijk een heel fictief verhaal. Ja. Maar we komen wel naar een situatie toe waar we ons als samenleving steeds beter kunnen gaan voorbereiden door gebruik te maken van machine learning, van data science, van artificial intelligence. Waarop we ons steeds beter kunnen voorbereiden op wat ons mogelijkerwijs in de toekomst te wachten staat. Ja, Naïm de Vree, juryvoorzitter. Begrijp je de vergelijking met Minority Report? Ja, die is zeer makkelijk te begrijpen, inderdaad. Ik vind dit wel echt super interessant hoe ze ermee omgaan en hoe ze ernaar zijn gekomen. Ze komen, als ik het goed begrijp, vanuit meer een regisseur-filmperspectief om te kijken wat ze allemaal kunnen doen. En het gebruiken van hele verschillende bronnen geeft hem wel gewoon een totale plaatje. Dat missen wij gewoon op dit moment binnen de samenleving. Ja. Frank, dus de laatste award, de best one. Nou ja, wat je hebt gezien in de laatste jaren is dat het vakgebied van de security wat is opgeschoven van preventie, van dingen buiten de deur houden. Met de gedachte erbij dat als je dat maar goed doet, dat je het gevaar buiten houdt. Dan gaandeweg het besef dat je eigenlijk toch altijd kwetsbaar bent. En dat er altijd risico's zijn en dat je daarop moet anticiperen. En dat is eigenlijk bij uitstek wat deze innovatie doet. Dus in die zin vind ik het wel heel interessant dat eigenlijk verhalen en stories ertoe kunnen leiden dat je meer responsive wordt. Ja, ik wil even naar Frederik Dormer, naar de redactie. Ik neem aan, Frederik, dat hier vragen over zijn. Ja, het is vooral voor sommige mensen toch lastig om te begrijpen. En dus is er een vraag of de winnaar misschien kan uitleggen hoe het dan precies werkt. En dan met een concreet voorbeeld. Dus wat is nou een concreet voorbeeld van Pandora in actie? En hoe heeft de politie of justitie daar concreet wat aan? Peter, zijn die voorbeelden er al? En dat is het mooie van Zoom. Peter is frozen in time. We komen ongetwijfeld terug bij Peter. Het is een vrij foto, Peter. Naïm, ken jij toevallig voorbeelden hiervan? Ik zag dat Peter net weer beschikbaar was, dus ik geef het aan hem over. Daar is hij weer, Peter. Ik hoop dat de geluidsverbinding wel goed was, dus ik neem aan dat je ons wel kan horen. Je hebt de vraag begrepen, heb je daar een antwoord op? Ja, we hebben onlangs een aanslag in Nederland kunnen aanzien komen doordat we de politie kleine signalen in de maatschappij oppikte dat er iets aan de hand was. En wat wij konden doen is die kleine signalen relateren aan al die verhalen van die hele grote terrorisme-dataset of die criminele dataset die wij hebben, om te kijken waar lijkt het nou het meeste op. En als we punt A hebben en we hebben punt B, wat is dan gezien de datasets die we gebruiken, wat is dan eigenlijk de kortste afstand ertussen? Wat is het meest aannemelijk dat nu gaat gebeuren, gegeven die twee punten? Nou, dat hebben we eigenlijk in redelijk wat situaties in de afgelopen tijd gehad. Dat we veel beter dan een mens dat kan, ons geheugen kunnen raadplegen. Dus wat wij eigenlijk hebben gedaan is een soort geheugenbank gecreëerd, die veel verder gaat dan het geheugen van een mens. En ook nog eens een keer veel sneller kan redeneren als een mens. En dat geeft een enorme toegevoegde waarde als je ziet in de praktijksituatie waar de politie of veiligheidsregio's vaak mee te maken hebben. Ja, dus wat ik uit jouw woorden begrijp is dat dit al praktisch toepasbaar is op dit moment. Ja, we hebben dit draait op verschillende plekken bij verschillende veiligheidsregio's. Ook bij bedrijven die zich bezighouden met de veiligheid van cargo, van vrachten. Dus we hebben dit eigenlijk op verschillende plekken nu al draaien. In Nederland, maar ook daarbuiten. Ja. Zit hier ook risico's aan? Dat je, heel simpel gezegd, de verkeerde pakt? Of een conclusie trekt die misschien niet de goede conclusie was op dat moment? Ja en nee. Ja, die zit er altijd aan. Maar dat risico is een stuk kleiner dan het risico wat we nu lopen, terwijl mensen dit doen. En dat is vaak waarmee we het vergelijken. Als je een mens ziet die nu opspoort of onderzoek doet, is veel minder capabel dan dezelfde mens
met ons systeem. En dat is eigenlijk de waardering die u doet. Dus ja, er zit nog steeds een risico in. Maar het risico is al vele malen kleiner dan zeg maar de analist die zonder het systeem werkt. Ja, dus de foutenmarge is kleiner. Hoe zit het juridisch? Ik denk nu even hardop. Hè. Zou je mensen kunnen arresteren op basis van jullie analyse... die ervan uitgaat dat die persoon iets gaat ondernemen wat niet deugt? En zo ja, kan dat? Nee, dat is... Ja, of draaf ik door nu? Kan dat. Ja. In realiteit kan dat. Kijk, wij werken altijd onder het regime van onze klant. Ja. Dus als wij werken met de politie, dan hebben we dezelfde rechten, althans wij natuurlijk niet, maar heeft de politie dezelfde rechten waaronder onze applicatie gebruikt wordt, die ze hebben als ze werken met rechercheurs. Hetzelfde geldt voor, als we het hebben over de veiligheid van cargo. Dan werkt de organisatie die met onze apparatuur werkt onder de juridische regimes die ze normaal ook heeft. Dus daar veranderen wij niks aan. Wij kunnen dat wel aanpassen. We kunnen wel zeggen, wij gebruiken nou gesloten politiedata in het systeem. Of we kunnen zeggen, dat doen we even helemaal niet. We werken nu alleen met open source data in het systeem. En wij moeten dat natuurlijk doen conform en in overleg met de klanten die we hebben. Dat is de basis van waar wij toe op aarde zijn, die integriteit. Ja. Frank, ook dit is al praktisch toepasbaar. Sterker nog, het gebeurt. Ja, en ik begrijp ook wel een beetje de kijkersvraag. Want ik kan me zo voorstellen dat deze technologie meer toepassingsgebieden heeft dan politie of hulpdiensten. Omdat, als ik begrijp wat de onderliggende technologie is, het patroonherkenning is, het gebruik is van datasets. En dus enigszins de vraag is, waarmee voed je dat en hoe pas je dat dan toe? En wat ik er verder interessant aan vind, is dat ik hoor vaak zorgen over de hoeveelheid blauw op straat of dat de politie te druk is met misschien administratieve processen. Wat ik hieruit begrijp is dat het in ieder geval helpt om wat meer te richten. Dus dat de eerste verkenning, de eerste conclusies gedaan zijn en dat daar dan uiteindelijk wordt geacteerd. Ja, dankjewel Peter de Kok. De award komt jullie kant op. Fijn dat je meedeed. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Accenture.